Nou, goedenavond allemaal. We zijn er al, een klein beetje vertraging, 5 minuutjes, maar ja, dat kan je ook altijd. Nou, madame zit hier nog op haar knieën, is nog in de kast aan het trommelen. Just een show? Ja. Vindt het niet? Nee. Wat moet hij mee? Geef dat ding aan mee, dan kan beter afblijven. Dat is hier altijd fun in de house. I love it. Ja. Dan heb ik nog niet alles gepakt. Hè? Goedenavond iedereen. Wat heb je er nog nodig misschien? Mijn courgette. Ah, courgette. Kan ik de Charlotte al beginnen schillen? Of moet dat niet? Jawel. Doe dat maar al. Dus ik ga nog een kommetje pakken. Ik ga dit achter hier zetten. Voilà Sam, ik ga starten. Dus we gaan vandaag wolnestjes maken met op een gezondere manier, ik zou het zo zeggen. Dus nu gaan we eraan beginnen. Ik ga hier eerst mijn schermje hier eens even opzetten, Sam, zodat ik mee kan volgen. Dat is altijd gemakkelijker. Als een bult. Ik wil altijd, dat weet je, want ik ben hier al bezig. Hè. Dus, wat hebben we ervoor nodig? We gaan voor 4 personen maken, dus ik ga. Hallo Lucas. Dus ik ga 1,5 kilo kaas gehakt nemen. Dus ik ga dat gewoon in een mengkom doen. Moeilijk is het niet. Dat is een gerechtje uit onze weekplanner. Voilà. Dus we zijn vandaag gestart met een nieuwe challenge. Hey Sally. Dus dat is altijd wel. Interessant natuurlijk, als ik jullie kan meenemen in onze 21 en, dagen. En dat is super fijn, hè? Ja, natuurlijk. Allee, doe maar verder. Charlotte, is dat voor mij? Mag ik dat al hebben? Ja, jij mag het alles hebben. Oké, dat is gewoon. Dan ga ik een snijplank pakken. Dus we hebben onze gehakt er al in gedaan. Ik ga nog eens even een kommak pakken. Ik voel wat dat water hier nog. Ik ga een beetje water koken, want ik ga de tomaatjes vers breiden. Dus ik ga die even in het warm water leggen. Even lawaai maken. Dus ik ben goed weg. Ze zijn al met mijn mesje weg natuurlijk. Dus ik ga gewoon een uitje snijden. Ik ga er een beetje laten meekijken, dat is altijd wel wat. Makkelijker naar weten om te zien wat er moet gebeuren. Dus ik ga dat heel fijn snijden. Hè. Dus ik ga dat niet in grove stukken snijden, maar echt zeer fijn. Dus heel fijn gesnipperd, zo fijn mogelijk. Het is gewoon fantastisch. Hè, wij begeleiden de mensen naar een goede, naar een goede levensstijl. Maar uiteindelijk, die mensen, die challengen, die vragen ons, kun jij die een challenge ook aan? Hè? Die dagen ons ook wat, hè? Just, hè? Maar is een beetje opzij, want je stuurt al in mijn weg. Dat is de bedoeling. Erg, hè? Het zal wel zijn. En ik vind dat, we vinden dat super tof, dat die mensen ons ook gewoon uithouden, dat wij gewoon zeggen, zonder na te denken, ja, het is goed, wij doen dat. Ja. Dus ons vorige resultaat, in onze vorige 21 dagen challenge, toen was ik 45 centimeter verloren. En ik vind centimeters wel belangrijk. Vroeger waren de kilo's belangrijk. Nu heb ik ben ik er van afgestapt en meet ik mijn centimeters. En dat is echt voelbaar. Hè? Kilo's ook, maar ja, dat is toch een ander gevoel dat je dan hebt. Je kunt niet meer boos zijn op de weegschaal. Dat is wel iets. Dus... En waarom de centimeters? Want de centimeters zijn zichtbaar, hè? De kilo's zijn niet zichtbaar. Allee. Ze zijn wel zichtbaar, maar... Centimeters sneller. Ja, dat is sneller voelbaar, zou ik ze zeggen. Dus daarom zeggen wij altijd van... Mensen, meet jullie centimeters. En ga niet elke dag opnieuw de challenge aan met de weegschaal. Want dat is zo... Dat is de reden eigenlijk dat heel veel mensen de handdoek in de ring gooien en zeggen van... Het is niks voor mij, het gaat niet, het lukt niet. Want dan worden ze zot en ja, gewoon 1 keer in de week je centimeters meten.
En je gaat zien, dat gaat veel vlotter gaan dan dat je dagelijks op die weegschaal staat. Juist, hè? Het zal wel zijn. Dus, een halve kilo kalfs gehakt. Ik doe er twee shallotjes in. Heel fijn gesnipperd. Want we gaan dat straks opbakken. In een ovenschotel gaan we dat laten garen. Dus dat kunnen we ondertussen ons andere dingen doen dat we gaan bereiden daarbij. Rode ui is beter dan witte ui. Help gezocht. En ik kom altijd op hetzelfde. Dus ik wist dat niet. Maar blijkbaar zitten daar... Dat moet dat dan, hè? Ja, er zit daar iets meer in van bepaalde stoffen dan in witte ui. Ik zou zeggen, check het eens. En laat het mij weten of het effectief zo is. Tomaten zijn in een heel badje. Ja. Dus ik heb gekozen vandaag voor de verse tomaatjes te nemen en niet uit blik. Dat gaat ook, hè. Je kunt ook gewoon uit blik gepelde tomaten nemen. Of tomatenstukjes. Dat is gezegd van, het moet voor mij zeer snel gaan. Ik heb echt niet veel tijd. Maar ik wil het wel bereiden. Dat kan ook, hè. Yes. Dus de look zit daar ook bij. Wat gaan we nu nog allemaal daaraan toevoegen? Ik ga eens even checken. Het was een telefoon, hè? Ja. We hebben het gehakt. De shallots, het eentje look. En nu gaan we er nog wat basilicum aan toevoegen. Ongeveer, wow, dit is maar gewoon een scheutje bij. Normaal was het verse, maar ik vond het niet direct in de winkel. Dus bij deze gaan we er een beetje gewoon gedroogde basilicum bij doen. Dat maakt niet uit. Ik zit hier al direct al op een andere dag. Ik zit hier al op dag 3. Maar zo gaan we niet beginnen. Hè. We gaan jullie niet te veel meenemen. Verder in de week. We gaan starten gewoon met week 1. Dus ik heb de look, de basilicum in een mengkom. En dan gaan we dat goed mengen. En dan gaan we er nog een beetje peper en zout aan toevoegen. Dus dat komt allemaal goed, hè. Ik ga de hersenen doen. Ja, dat mag. Dus dat gaan we er nog even bij doen. Peper en zout. Dus gewoon zwarte peper neem ik daarvoor. Dat je zelf kunt draaien. Kom maar goed wat op, maar goed afsmaken. Niet verlegen zijn. Niet verlegen zijn om te kruiden. Klein beetje fijn zout of zeezout. Even een vork nemen. En dan gaan we dat gewoon mengen. Dus je hebt er eigenlijk alle ingrediënten in gedaan. Dat is voor 4 personen. Dan gaan we dat gewoon goed mengen. Dat die najuin goed in dat gehakt zit. De look daar goed in zit. En dan gaan we er straks eigenlijk ja, bolletjes van maken. Je kunt dat in twee... als je er 2 personen zijn, in 2 bollen. En we gaan nu 4 balletjes maken. En we gaan er nog iets aan toevoegen in die balletjes. Er zijn geen vogelnestjes natuurlijk. Dus we gaan heel goed mengen. Dat die kruien ook allemaal goed door elkaar komen. En met een vork kunnen dat ze wel openstrijken. En straks ga ik er met mijn handen er balletjes van maken. Ik heb hier ook nog wat kippen gehakt over. Dus ik ga daar straks nog mini balletjes tussen leggen. Zonder al de rest dat erbij moet. Hè. Voilà. Dus dat is al stap nummer 1. Dat we eigenlijk al gedaan hebben. Als dat dus gemengd is, super. Dus wat ga ik nu doen? Ik ga gewoon... Fotokken? Ja, ik wil wel een fotokken maken, maar dan moet ik mijn gsm weer helemaal eruit gaan. Nog een andere? Maakt niet uit. Ja, nee, het is al klaar. Nou, laten we horen, hè, in de keuken. Just, hè. Ik heb alleen hier een foto genomen als er... ja, als het erop stond. Geen probleem. Oké. Dus dat is dat al. Dus ik ga dat hier terug even openzetten. En dan kunnen we verder hè, met de maaltijd.
Ja, ik kan dat niet onthouden van een hele week, hè. Oké. Okay. You're back. Dat is iets te veel. Oké. Okay. Dus vanmiddag was normaal een komkommersalade. Even zien. Ja, oké. Okay. Dus wat heb ik nu gedaan? Ik heb daar rode pesto voor genomen. Goedenavond Tom en Christine. Ik ben de gezonde vogelnestjes aan het maken van onze weekplanner. Dus ik heb gewoon gekozen voor rode pesto. Ik ga er wel een lepeltje bij nemen. Ik ga een beetje olijfolie in mijn... ik heb zo gewoon een klein... Zeker hun nestjes niet op de droge liggen. De dochter is ook wassen. Ja. De dochter is dan een beetje volledig rondom. Voilà. Dus dat is onze schaal. Ik heb hier mozzarella balletjes. Dus ik ga dat even een keer op. Ik ga er een deel uit halen. Er moet altijd zo van dat sap in. Een beetje sap uit. Voilà, Sam. Ze zijn benieuwd wat ik daarmee ga doen. Komakken natuurlijk. Ik ga er een paar uitscheppen. Voilà, Sam. Mijn dagtaak zit erop. Aha. Tomaatjes of wat? Nee? Ja, hè? Nou, dat is nog niet klaar. Voilà. Dus ik heb hier een aantal mozzarella balletjes. Ik heb de pesto, dus wat ga ik nu doen? Ik ga daar gewoon eigenlijk een beetje verdelen in vier. Ongeveer. Ongeveer in vier. Dat we zowel wat gelijke ballen hebben, dat de ene niet voor de andere klaar is. Ja, dat is goed, hè. Zie je? Voilà. Dus... We gaan een keer roeren, hè? Allee, een keer roeren, een keer draaien. Hoi, hoi, Stefanie. Ja, ja, ze was benieuwd, Stefanie, om hoe laat ik dat ging doen. En ze zegt, ja, ik zie dat wel verschijnen, hè. Ze zegt, voilà, ze. Ze vroeg wat ik ging maken. Dus ja. Bij deze, is het gezien. Dus een goede stevige bal. Dus gewoon in je een kopje maken. En gewoon een bal erin draaien. En wat ga ik nu doen met de achterkant van mijn vork? Ga ik daar even een rondje in maken, een putteke. En ik ga er eerst wat pesto in doen. Het is gewoon rode pesto in dat gaatje, zodat er maar in zakken. Dat mag wel wat zijn. We kunnen straks nog een beetje toevoegen aan de saus ook. En dan gaan we er eigenlijk gewoon, ja, we zullen al denken, hè, de vogelnestjes is het eitje, maar het is een mozzarella balken. Gaat er gewoon helemaal in. En we gaan er nog eentje bij duwen. Dat straks die kaas in dat balken, als je die garen, dat volledig gesmolten is. Gesmolten is. Dat is eigenlijk een beetje ons doel. Hè? Huh? Ja. Ik kan er zelfs nog eentje in duwen. Langs de zijkant. Voilà, ze. Drie balletjes, drie mozzarella in één bal. Dus zien dat hij goed dicht is. Dat straks de kaas niet verloren is. Zo zou het zijn, hè. Zwaar, hè. Hmm. Voilà, ik ga dat wel met de pesto een beetje naar boven leggen, dat dat niet van onder eruit loopt. Dus dat is bal nummer 1. Hetzelfde met bal nummer 2. Er liggen nog twee balletjes genoemd, hè. Huh? Twee mozzarella balletjes. Wat? Zeg jij dat? Twee maken? Met twee? Ja, oké, okay, dan maak ik ze met twee. Dan hebben we ene met veel kaas en dan de andere met de gewone portie. Dus terug de achterkant van ons vork. Even draaien. Dat mag iets groter. Voor de pesto. Rode pesto. Je kunt ook met groene pesto doen. Ook met roze? Ja, da. Echt, hè. Of een blauwe. Afs, dus gewoon intolken. Doe dat maar in dat nestje.
twee balletjes, zegt hij. Dus nou, er twee in steken. En dan goed dichtduwen. Voilà, dat is bal nummer 2. Het zijn toch schone balletjes, hè? Als ja, dat is waar. Isa, voilà. Schouderklopje. Ah, ik vind het ook. Ik vind het ook. En waar hebben deze morgen gedaan? Omdat je te straks zei van uw challenge is vandaag teruggestart. Ja, dus wij zijn vandaag gestart met de 21 dagen challenge. En wat heb ik deze morgen gedaan? Ik ben opgestaan om 4 uur. Mijn eerste taak was eigenlijk een beetje mijn lichaam wakker maken. Dat doe ik met iets fantastisch. Met, ja, gewoon iets fantastisch. En dan een soort drankje, ja, eigenlijk een drankje, daar maak ik mijn lichaam een beetje mee wakker. Op een gezonde manier. Daarna doe ik mijn theetje. En terwijl mijn theetje eigenlijk goed aan het verder inwerken is, doe ik dus mijn workout. 7 minuutjes, niet langer, echt waar. 7 minuutjes, meer hadden niet nodig. En daarna drink ik mijn theetje op, na de workout. En dan heb ik nog 25 squats gedaan vandaag. Dus ik ben eigenlijk uitgedaagd, samen met Pierre en andere mensen van het team, van iemand dat we ook begeleiden. En die zei van, ik ga dit doen. En wel, ik heb gezegd, ik doe mee. En ik vind dat dus een zeer mooi initiatief. Als je mensen begeleidt en ze dagen hun coach uit om dat toch een keer mee te doen. Dus dat vind ik altijd wel zeer krachtig. Dat zal wel zijn. Dus bij deze, Maaike, je hebt de uitdaging aangegaan. De kurt is er ook, zeg. Goedenavond, Kurt. Dus, en daarna heb ik dan nog een korte meditatie gedaan van een 7-tal minuutjes. Niet langer. Dat hoeft ook niet. Om mijn lichaam een beetje terug tot rust te krijgen na de workout. En dan ben ik eigenlijk volledig klaar voor mijn dag te starten. En ja, meer moet dat eigenlijk niet zijn, hè. Vol energie. Ja. Maar straks is er nog een challenge, hè. Voor u, hè. Ik heb er nog een extra aangenomen. Er is nog een uitdaging gekomen. Van iemand anders, maar dat maakt niet uit. We zijn allemaal een actieve groep. Dus wij motiveren elkaar. Wij gaan de challenge van elkaar aan. Dus dat is super motiverend. En er is nog een plank challenge in. Dus dat is ook 30 dagen plank. Dus dat is jij daar extra bij niet. Dus succes, gaat. Jij gaat super doen. Dat weet ik. Voilà, ik kan mijn handjes wassen, wat jij al eens zien. Pascal. Goedenavond, Pascal. Alles goed met u? Ja, hè. Hier zijn de balletjes. De mozzarella balletjes. De vogelnestjes, of hoe noem je het? Ja, de gezonde vogelnestjes. De gezonde vogelnestjes. Zonder ei. Zonder ei? Ja. Met mozzarella balletjes. Ja. Hier is eigenlijk te laat. Dus nu gaan we nog even, dan mag wel even langs de kant. En dan gaan we die balletjes gaan. Ik heb haar balkjes ook nog draaien. Of hoeft dat nog niet? Vandaag. Nee, doe maar. Nee, doe. Ja, doe maar. Ah, oké. Ik heb dat erbij. Handjes, mijn handjes gewassen. Ik heb nog een beetje kippenhaakt over, dus ik ga dat er ook nog een beetje bij doen. Ik ga die er gewoon in het klein er een beetje rondleggen. En dan is dat altijd leuk. Ja. Als kindjes niet altijd die kaaslusten of zo, dan zie ik altijd zo gewoon kleine vleesbalkjes erbij. Dus dat is 2-1, hè. Dus dat moet dat zeker doen. 2 kindjes. Wat moet jij doen? Je mag even de maaltijdplanner even openzetten. En dan moet je al beginnen. De tomaatjes zijn al gepeld. Natuurlijk. Oké. Okay. Heel goed van u. Voilà. Ja, dus. Wat gaan we nu doen? Mag ik het gaan zetten? Ik wil wel eens in de oven. Ja, 20 minuutjes moeten ze in de oven. Dus je mag eigenlijk nog een teentje look nemen. Een teentje. Ja, en die moet jij ook snijden. En die moet je dan sabietjes al aanstoven met een klein beetje olijfolie. Ja, een beetje olijfolie. En dan gaan we daar de tomatenblokjes en de balsamico aan toevoegen. En dan gaan we er nog aan toevoegen en de oregano. Dus look, tomatenblokjes, oregano. En een balsamico. Dat gaan we samen in een pannetje doen en dat gaan we al aanstoven.
En dan gaan we dat daarna even laten rusten. En dan kunnen we ondertussen onze pasta bereiden. En dan is het eigenlijk bijna allemaal zo goed als klaar. Dus wij verliezen niet te veel tijd. Hé, zwaar hè? Nee. Tijd is kostbaar. Ja, vinden jullie dat jullie tijd te kort hebben? Stel mij soms ook wel die vraag, want ik krijg dikwijls die... zelf de vraag naar ons toe van... Hoe hebben jullie daar allemaal tijd voor om dat allemaal te kunnen doen? Planning. Als je eigenlijk een planning opmaakt en je volgt dat... Je kunt altijd een afwijking hebben. Dat heeft iedereen. Dat is perfect mogelijk. En tijd kunnen kopen. Maar... Probeer ook dingen uit de handen te geven ook. Hey Stijn. Dus ja, ik kan niet tikken hè, want... Je moet hem ook niet, hè. Anders zijn mijn handjes en mijn scherm helemaal vol. Dus dat is niet de bedoeling, hè. Hoppa. Hopla. Wat moest erin? De look? De look. En dan gaan we de tomaten in blokjes snijden. En die mogen er dan ook bij. En dan afwerken met een oregano, een handjevol oregano en balsamico ook een koffielepeltje of gewoon eens erover strooien, dus dat kan ook. Even mijn handen afspoelen. Nou wel. Ja, ik heb geweten, maar ja, het is geen twee dingen. Wel een proper madame, hè. Wel belangrijk, hè. Het zal wel zijn. Ik heb gelijk, Sjoerd. Ja. Ik kan toch moeilijk met vuil handen? Allee, dat doet het niet, hè. Vind ik zelf. Nee. Dus dat gaat gewoon in de oven. 20 minuutjes. Voilà. Ga ik daar even? Ja, moesje. Dat roosterke staat te hoog. Koes, koes. Opzij. Voilà. Ga dat maar bakken. En dan ga ik ondertussen. Ik heb zo'n... Ik weet niet hoe dat jullie dat noemen. Ik heb dit nu gekocht. Hey, goedenavond Nancy. Ik ga daar gewoon onze courgetten. Ik ga onze pasta bereiden, maar ik ga courgetten nemen vandaag. Omdat ik dat toch wel lekker vind. En het is gemakkelijk, het is gezond. Dus meer hoeft dat niet te zijn. Ik ben er wel even mee bezig. Hè. Je kunt dat ook kant-en-klaar kopen in de winkel. Dus dat is een optie. In Albert Heijn kopen ze tegenwoordig alles voorverpakt. Zelfs in de lijzen al, overal. Dus je moet het je eigen niet te moeilijk maken. Maar ik dacht, ik ga ze meepakken. Je wilt gewoon haar spieren nog eens een keer trainen. Ja, mijn spieren, ja. We doen ons best, hè. Ik vind dat wel belangrijk dat je een beetje beweging hebt. Want het is gelijk dat je zegt. Oftewel koop ik het kant en klaar. Oftewel zeg je, ik ga de uitdaging aan en ik laat mijn armspieren nog een keer wat gaan. En dan nog een beetje beweging, hè? Voilà. Amai, zeg. Dat ruikt wel allemaal lekker, hè? Maar je hebt er wel wat van zo'n courgette. De kindjes gaan er nog iets anders bij maken. Maar dat is niet erg. Basilicum. Ze zijn al zoet van de... een klein beetje, ja. En dan vooral de oregano moet er ook bij. Dat is? Ja. Verse oregano, fijn snipperen. Ja, nou niet, dat zat, hè. Dat is niet de bedoeling, hè. Dus dat knosje, dat kan ik wel niet snijden. Dus dan leggen we dat nog over. Hoe moet erin van een oregano? Een handje ongeveer. Zie je? Dus als je dan bekijkt, heb je dat al eigenlijk van één courgette. Courgette. Dus ik ga de tweede nu doen. Gewoon hetzelfde. Gewoon erin en draaien. Je kunt dat ook zo met een machientje, dat je zo dat machientje voor het werk doet. Dat is ook nog een oplossing. Maar ik hou altijd wel van de... Old fashion, want je weet dat, meestal valt dat kapot op het moment dat dat niet mag. Voilà, dan doen we het daar ook in. Maar daar ruikt nog wel. Dan nog een beetje balsamico erover zetten. Dan balsamico. Ja. Ja, oké. En dan moeten we eigenlijk een beetje een klein tomatenstoofpotje van maken. Je kunt er zelfs nog een beetje vocht bij doen. Dus dat kiezen ze zelf. Beetje peper, een beetje zout of iets anders.
je denkt van dat kan er ook nog bij. Hier is de peper. Of een beetje pesto. Maar met pesto moeten we wel altijd een beetje opletten, want dat is soms wel vrij overheersend. Flits. Dat is ook altijd lekker, hè, bij tomaten. Ja, niet te veel, want dat overheerst ook wel vrij snel. Je kunt er nog een beetje geconcentreerde tomatenpuree of zo bij doen. En dan een no. beetje, dat kun je ook nog kiezen. Hè. Ja, zet er op in. Ik zet niet bij. Amai. Dat is een berg, hè? Ja. Ja, dan hangt het allemaal zo langs de ene kant. Wij zijn er? Ja, snijd hier eens even door. Wacht, hè. Ja. Ja, voilà. Teamwork makes the dream work, hè? Zou je dat op het werk ook altijd? Maar zij dat toch zonder mij? Amai. Voilà. Straks gaan we dat gewoon lichtjes opstoven, een beetje afkruiden en klaar is Kees. En dresseren. Dus ik weet nu niet hoe lang dat deze al in de oven staat nu. Dus ik ga dat nog even zetten. Te beginnen al. Ja, je hebt gelijk, hè. Was die eindjes nog? Posten in de groep. Zeg het maar. Het is toch nog een dik kwartier, 20 minuten dat we moeten wachten voor wanneer dat alles klaar is. Het enige dat ik wel kan doen is eventueel een drank te maken. Wat denk Wait. Maar dat al gemaakt is, hè? Aha. Ja. Dat is juist. Ook met die granaatappel? Ja? Oké. Okay. Een iced tea? Dat kan, hè? Dus ik ga voor jullie een iced tea bereiden. Dus, wat hebben we nodig? 2 glaasjes. Ik ga daar onze thee in doen. Maar dan gaan we die koud drinken. Ik ga er ook eens nog wat ijs in doen. Dus gewoon 1 schepje. Dat wil zeggen, ja, de ijsblokjes eens halen. Dit is toch slim, hè? Dat is niet te doen, hè? Voilà, dat is nummer 1. Als jij dan ik ze zo kennen. Eerst een klein beetje water, want dan plakt dat onder de ijsblok. Klein beetje water. Kunnen we dat niet nog verder vullen met water? Oh, dat gaan we doen. Ja. Ik ga eens even wat fabriceren, want ik heb geen gecrunched ijs meer. Dus ik ga een jimbo pakken. Dat kan ook. Ik maak mijn ballen zelf voor de gin. En even zien. Dan moet ik alles volgen. Haar Heines, jouw citroen is hier. Ik ga er nog een
Dus ik zei daar straks, ik maak mijn lichaam wakker met... Mango. Mango, klein dopje. Mango, mango. Dat hoeft niet veel te zijn, echt een dopje. Eraan toevoegen, dat doet al zoveel. Onze citroen even rollen, dan komt er wat meer sap uit. Recht. Mm-hmm. Lekker zonder breken. Ja. Stop dan. Kijk eens naar de tomaatjes. Oh, het zijn tomaatjes. Mm-hmm. Ongelooflijk, hè? Het zijn tomaatjes. Goed, hè? Ja. Dus ik ga er twee kleintjes in doen. Het is een citroenthee. Je kunt dat met alle soorten thee maken. Die dat wij hebben in ons gamma natuurlijk. We gaan het nog een beetje aankleden ook, hè. Voilà. Je kunt er nog een strooikje bij doen als het in de zomer is. Maar ik denk dat deze wel voldoende zal zijn. Dit is onze gezonde iced tea. Heel laag in calorieën. Geeft de extra energie. Het is een hele goede antioxidant en werkt naar vetverbranding. Dus straks heb ik gegeten en het werkt dan nog langzaam verder. Dus, voilà. Oh, mooi wijnlijk drinken. Ja. Santé, schatje. Zo, en op de lekkere maaltijd zijn we. Scholletjes. Santé. Neem ook iets om te drinken. Dat is precies dan citroen. Ja, dat is wel de bedoeling, hè. Voilà. Ik ga eens kijken naar mijn balletjes, hoe ver dat staat. Normaal moeten we dan die tomaten, maar dan gaan we dat wel apart serveren. Een ander pannetje pakken voor de courgette een beetje. Yes. Zeg het eens. Love you too. Ja. Zegt hem nou, hè. Dat zegt hem nu. Zeg ik aan de zoek. Maar schaf morgen de pot. Morgen? Even spuken. We hebben het zelf gemaakt in de weekplanner. En we hadden zoveel ideetjes dat we eigenlijk gewoon moesten selecteren van wat gaan we er net deze week insteken. Wat gaan we morgen maken? Mediterraanse frittata. Geen friet, nee. Frittata. Dus wat is dat? Dat we eigenlijk gemaakt Mediterraanse frittata. Dat wordt eigenlijk gemaakt. Luistert, dat wordt eigenlijk gemaakt van aardappelen, 7 eieren, dus je hebt dat goed gehoord, 7 eieren, een shallotje, een beetje roomkaas, 15 van die kleine kersttomaatjes, een handjevol spinazie, een beetje balsamico, en een beetje rucola en chili explosion, en peper en zout. Dus dat kan niet slecht zijn. Hè? En dat is voor hoeveel personen? Voor 2 personen. 7 eieren voor 2 personen. Dus wij zijn met 4. Kunnen we dan voorstellen wat wij morgen hier gaan bereiden? 14 eieren. Dat is toch niet normaal. Dus eigenlijk alles maal 2. Dus dat wil ook zeggen 4 aardappelen, 2 shallotten, 14 eieren, een beetje roomkaas en zo verder en zo verder. Hoi, we hebben er niet zoveel. Daar ga ik er wel gaan bij halen. Ik moet toch nog naar de winkel, dus maakt niet uit. Ik moet ook nog spinazie, dus hoe verser hoe beter. Ik neem daar ook altijd baby spinazie voor, dat zijn kleinere blaadjes. Ik vind die iets lekkerder dan die grote. En dan heb je niet zo die... Ik weet het wel, hè? Nee, ik weet het niet. Ik vind dat zo grote blaadjes spinazie, dat vind ik zo... Ja, ik weet niet. Ik vind dat... Ik snij dat nog eens klein. Ik vind dat een beetje, ja... Zonde dan van die spinazie, dat ik dat nog eens moet... Een stukje snijden en bij babyspinazie is dat gemakkelijk op het vork. En, ja. Dat is een beetje in de mind, hè, dat dat zit. Dus dat is niks mis mee. Hè. Maar ja, drink nog eens. Maar misschien past dat beter bij u, babyspinazie. Ik ben ook niet groot, hè. Misschien als die anderen zo eten dat dan. Ja. Ah. Dat is waar. En ik vind het ook lekkerder, babyspinazie in... En pannenkoeken. Met havermout. En pannenkoeken. En pannenkoeken. Groene pannenkoeken. Super lekker. Veel ijzer, veel energie. Een beetje Popeye pannenkoeken. En dan krijg je die mussels. Hè. Die krijg je niet voor niks. Hè. Moet er iets voor over hebben. Hè.
Ah ja. Zwaar, hè? Als je beloond wilt worden, ah wel, voilà. Volgende week ga ik een beloning in ontvangst nemen, hè? Ik ook. Ja, dus hè? We gaan dat samen doen. Allee, hoe zit dat hier? Mag ik eens... Nee, mag ik die proeven. Dat erbij zo, lekker. Ja, ik heb spijt dat ik niet mag proeven eigenlijk. Ga dat een pannetje pakken? Alleen de kok mag proeven. Dat zou die nou leeg te draaien hier, hè? Ja. Er zit niks in, hè? Nee. En dan moet ze vol verwarmen. Ja. Laat hem verspieten. Voilà. Mocht niet proeven, zei je. En je proeft zelf. Ja, dat kan wel. Ah, is dat zo? Ah. Zo, hè? Ja, dat weet ik. Goedenavond, Rico. Wij zijn aan het kokerellen, dus wij zijn vandaag gezonde vogelnestjes aan het maken met courgettenpasta, dus met gezonde tomatensaus en op een andere manier klaargemaakt. Dus als je kindjes moet zeggen, ik zeg het maar, of wie dat er kindjes heeft in de groep, no problem, ze lusten het allemaal. Just, hè. Ah, was ik dat vergeten? Ik heb het geld op mijn gat. Ik heb het niet goed. Dat is een andere toch. Ja, ik ben echt aan het wachten op mijn ballenkjes, dus ik denk dat we anders een beetje het in de groep gaan posten. Ja, foto gaan trekken en ja. Dan kunnen we ondertussen niet in de dingen opkassen. Ja, dus ik ga de keuken wat opruimen en dan zien jullie straks het gerechtje wel verschijnen in de groep. En ik zou zeggen. Het is precies hier een explosie geweest. Ja, maar dat is altijd zo. Dat is hier ja. Reality TV. Ja, dus ik laat alles zoals het is. Wat je ziet, is wat je krijgt. En meer hoeft dat niet te zijn. Dat is zo gelijk dat wij zijn. Voilà, dat maas ik hem. Ja, we kunnen heel streng zijn. Maar we kunnen ook heel rommelig zijn in de keuken. Maar het is het resultaat dat telt daarna. Oké? Yes. Yes. Ik post het gerechtje met een foto en dan ben ik wel benieuwd wat jullie deze avond gemaakt hebben. Misschien kunnen jullie dit morgen maken. Het hoeft niet moeilijk te zijn. Het is niet zo heel lang werk. Doe het in de oven en de rest komt vanzelf. Voilà, ze. Tot de volgende en straks komt het fotootje eraan. Bye bye. Bye bye.